Als je verandering wilt aanpakken, dan moet je eerst en vooral beginnen bij jezelf. Een heel simpele vraag stellen is: wat kan ik morgen zelf anders doen? Lijkt heel eenvoudig, is het niet. Begin daarmee en dan heb je een eerste stap gezet. Slimmer werken is eigenlijk op een andere manier aan de slag gaan. Betekent daarvoor niet dat je echt daadwerkelijk er slimmer gaat werken, maar dat je dus eigenlijk de manier waarop dat je activiteiten doet, durft in vraag stellen. De meeste bedrijven vandaag zijn functioneel georganiseerd. Denk aan de typische bureaucratieën. En dat ga je eigenlijk in vraag gaan stellen om op die manier je mensen, je middelen efficiënter te kunnen gaan inzetten. Je ziet vaak dat mensen niet alleen gescheiden zijn, puur plaatselijk, echt in een andere ruimte zitten, maar ook gewoon een heel andere agenda hebben binnen de organisatie of het bedrijf. Met andere woorden, dat zij een deelaspect voor zich nemen en dat kan heel goed zijn dat wat zij nastreven in C volledig tegenstrijdig is ten opzichte van datgene dat de collega's eigenlijk nastreven. Heel concreet voorbeeld, het kan heel goed zijn dat de mensen van productie de richtlijnen hebben om zoveel mogelijk te presteren, te produceren. Terwijl dat de mensen van kwaliteit super kwaliteit willen. En je zou zeggen, maar dat moet toch samen gaan. Inderdaad, voor een klant is dat zo. Maar niks is minder waar binnen de bedrijfsmuren. Heel vaak zie je gewoon dat die twee werelden clashen ten opzichte van elkaar, net omwille van die eilandmentaliteit. Je moet durven in vraag stellen hoe je vandaag de dingen doet. Is dat wel zo efficiënt? Is dat wel zo performant? En vooral, is dat wel datgene wat je klant van je verwacht? Het is inderdaad zo dat heel veel veranderingsprojecten falen. En om een idee te geven, onderzoek heeft uitgewezen dat eigenlijk bijna 70% van veranderingstrajecten die opgestart worden, hun uiteindelijke doel niet bereiken. En hoe komt dat volgens mij? Het is niet zo simpel om te zeggen van daaraan of daaraan. Maar heel vaak heeft het te maken dat het niet vanuit de mensen zelf, de mensen die geïmpacteerd worden door de verandering, de belanghebbenden met andere woorden, dat niet gedragen wordt door de achterban. Laat staan dat er een betrokkenheid is. Dus heel vaak wordt verandering van bovenuit doorgeduwd, met alle gevolgen van dien, dat niet blijft hangen, dat niet blijft duren. Het is ondertussen geen optie niet meer om er gewoon over na te denken. Het is cruciaal om ermee aan de slag te gaan. Om je als organisatie, als bedrijf en ook als maatschappij, niet alleen België, maar Europa zelf, om in actie te schieten en onszelf durven in vraag te stellen, welk gedrag willen wij stimuleren? Wat verwachten wij van onszelf en van anderen? En dus effectief ermee aan de slag te gaan. Want het is 11:55 intussen.